ZVL. Omroep ZVL. Ja, ik sta hier in Lamswaarde, een zonovergoten maar rustig Lamswaarde. Dat gaat op 18 mei heel anders zijn, want er zijn hier vele huiskamerconcerten georganiseerd. Hoe dat allemaal is geregeld, gaan wij eens vragen aan 2 organisatoren. Welkom op Lamswaarde en zoals wij het zeggen, welkom op Lamswaarde. Het straatbeeld in Lamswaarde zal er over ruim 5 weken heel anders uitzien. 18 mei hebben we 14 locaties en we hebben 18 performers die gaan optreden. En er zijn op elke locatie is 1 performer en op sommige plaatsen hebben we er 2. Door het hele dorp verspreid zijn er optredens en ze zijn heel goed beloopbaar, want het is allemaal best vlak bij elkaar. En ze treden op in authentieke panden, maar ook in moderne woonhuizen en in prachtige tuinen. Dus ik zou zeggen, kom kijken, kom luisteren en kom ervan genieten. Het is de 2e keer dat dit evenement wordt georganiseerd in Lamswaarde. Dat kon ook niet uitblijven na het grote succes van de eerste editie. Ja, toen was het echt overweldigend voor ons. Gewoon, qua organisatie hadden we niet verwacht dat er zoveel mensen op afkwamen. En die waren allemaal even enthousiast. En ook de performers die opgetreden hebben. En daardoor hebben we gezegd, dat gaan we nou nog een keer doen. Het idee voor de feestelijke dag is ontstaan in aanloop naar het 125-jarig bestaan van de fanfare op het dorp, na het bijwonen van een vergelijkbaar evenement in Katzand. Dat vond ik eigenlijk heel erg leuk, een heel leuk concept. En ik zag daar ook mensen en performers die ik ook kende, want ik zit zelf ook in de muziek. Dus dat is dan leuk en dat voelt goed aan. En toen kwam het 125-jarig bestaan voorbij en daar wilden ze iets bijzonders doen. De mensen die op 18 mei naar Lamswaarde komen, kunnen in 1 middag 6 verschillende optredens bijwonen. Je hoeft niet aan te melden, alles is gratis. Je kunt wel eerst bij de Luifel een programmaboekje halen met een plattegrond erin. Daarin staan dan alle performers. De ene helft die treedt op om 2:30, 3:30, 4:30. En de andere helft treedt op om 2 uur, 3 uur, 4 uur. Dus ze treden 20 minuutjes op. Dan heb je 10 minuten de tijd om een andere locatie te zoeken wat je graag wil zien. Kun je daar ook weer 20 minuutjes genieten van muziek of dans of dicht. En dan kun je weer, treedt ze ook weer 20 minuten op. En zo kun je dan eigenlijk 6 voordrachtjes heel goed bekijken. En waar gaan de dames zelf naar kijken tijdens deze dag? En wij hopen natuurlijk zelf toch ook even eruit te kunnen piepen en even te gaan kijken. Want ja, we zijn zelf ook heel enthousiast. ZVL. Omroep ZVL.